In deze stritten in Dokkum had haast elke nie de vlaggen uit. En dat is maar reden. Ik kan me daar toch nog wel een paar dingen van herinneren. Dat de oorlog de wie en dat de Canadezen kwamen om ons te bevrijden. Ja, dat weet ik nog wel. Ja, dan mag je toch wel blij wezen dat je nou in deze tijd leef je hier tenminste. Maar deze dag moet ik wel bestaan blijven? Ja, altijd. Ja, zeker. Het is toch wel heel mooi voor Ben dat die weten dat er ook oors kan. Doch stinkt net elk de roon. Ik vind het hartstikke mooi dat het bevrijdingsdag is. Ik ben zelf midden in de oorlog geboren, dus ik weet er nog wel wat van. Maar een hele grote drang om de vlaggenboeten te hingen heel net. Nee, niet dat ik daar wakker word en ik denk, hé, dat moet ik... Het is eigenlijk een beetje laksigheid. Mijn huis, dat is mijn veilige haven. En ja, dan heb ik het is helemaal Amerikaans. En dan heb ik zoiets van Nederlandse tentie erin. Nee, helemaal niks. Uit onderzoek van de Dokkumer Vlaggencentrale doch blikken dat meer dan de helft van de Nederlanders een vlag in huis had. En elk jaar worden er echt nog een soort verkocht. Dat zijn er 100.000 stuks. Dat is best wel veel. Het is volgens een hele drukke tijd. Is dat nou ik verhoring erin de jaren? Nee, dat is aardig stabiel. Wat ik al zeg, we houden het zelf ook exact bij. Maar als je de afgelopen 10 jaar bekijkt, dan is dat redelijk stabiel. Bevrijdingsdag is 1 keer in de 4 jaar een nationale feestdag. Dit jaar is de bevrijding 69 jaar. En dus is het net voor elke vrije dag. Waarom ben je al aan het werk, Jood? Een bouwensluiting meisje. Hoe kan een man verder met stroom met bouwen? Maar het is 4 mei. Ja, uw baas doet er geen maar net aan. 1 keer in de 4 jaar, dan hebben we vrij. En ik wil elke jaar wel vrij, maar dat zal wel net opgaan, denk ik. Maar er zijn oren die hebben dat wel. Ja, een ambtenaren houden vrij, dat klopt. Dat klopt, ja. Vind je dat net oneerlijk? Ja, gewoon ik wel, hè. Ja, nou ja, dat is nog 1 keer zo.